Welkom bij een nieuwe aflevering van Willems Keuze, de videoboodschap op de site van Dagblad BN De Stem. We gaan het vandaag hebben over Ricky Kolen. Die heeft begin januari een nieuwe plaat uit, die heet No Use Crying. Ricky Kolen is zoals bekend een actrice, zangeres. Ze werd geboren in 1972 in Delft. En om eventjes te laten horen hoe ze klinkt, gaan we een cover draaien van Tim Harden, Reason to Believe. Komt van een van haar eerste platen, deze. If I listen long enough to you, I'd find a way to believe that it's all true. Knowing that you lied straight face while I cried, still I'd look to find the reason. Someone like you makes it hard to live without somebody else. Someone like you makes it easy to give, never thinking of myself. If I gave you time. Een dame met veel gezichten, zoals je zag. En ze kan ook fantastisch zingen. Ze is de partner van Leo Blokhuis. Dat is de popprofessor op tv in de top 2000. En ja, het lijkt me erg inspirerend voor haar om in zijn platenkast te neuzen. En tussen al die Amerikanen en singer-songwriters op zoek te gaan naar liedjes. Ze schrijft trouwens ook gewoon eigen liedjes. Maar ze combineert die ook weer op haar nieuwe plaat No Use Crying. Met covers uit de jaren 50, 60, 70. Die plaat, die nieuwe, die nam ze op samen met Okobar. Dat is een trio wat je misschien zou kunnen kennen uit de programma's van Holland Sport. Van Wilfried de Jong. Daar was het een soort huisorkest. Maar er zijn ook gasten op de plaat aanwezig. Roel Spanjers, dat is een toetsenist. Speelt ook in Normaal onder meer. Gitarist is Wouter Plantijt. Er is nog een gitarist, Helge Slikker. Die is gitarist in Miss Molly and Me. En de blazers van Kite Man doen mee. Het is het ziet er erg fraai uit. Het is een zwart-witte hoes en het is het is geen vrolijke plaat, want het is erg zwaar. De liedjes gaan over verlies, afscheid en dood. En er staan wel toch wel stevige nummers op en er staan ook wat bluesy dingetjes op. Maar heel veel fraaie ballads. We gaan tot slot luisteren naar de titelsong. Die is van Ray Charles, No Use for Crying. En No Use Crying moet ik zeggen. En ik had ook kunnen kiezen voor Nick Drake's Things Behind the Sun, want dat is ook heel erg mooi. De plaat komt begin januari dus uit. Hij is dan in de betere handel te koop. Ricky Kolen tot slot van deze aflevering van Willems Keuze. No Use Crying. No use crying.